Het kindje van de Schepper. Alle dingen zijn door hem en voor hem geschapen, Kolossenzen 1 vers 16. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Iedereen zou net zo verbaasd zijn als ik. Waarom? Hoe is het mogelijk dat de Schepper van de hemel, de aarde, het heelal, de bergen en de oceanen als baby voor het eerst ademhaalde? Hij, Jezus, nam menselijke vorm aan om ons te redden. De incarnatie is een wonderbaarlijke combinatie van wie er vanuit de hemel naar de aarde kwam, hoe hij daar kwam en waarom hij kwam. Geprezen zij hem, de Heer, de Schepper. Ik nodig de Heer Christian Suharto van Battera Rayawali Nusantara, Baranes, uit om de lofzang op de prachtige familie van de oude, Kiesje, Battera Kasi te vergezellen en de volgende lofzang te zingen. Test mij Heer, beproef mij God, doorzoek mijn hart en mijn geest, mijn ogen zijn op u gericht, ik hou van u, Heer, ik verlang naar uw aanwezigheid, Heer, ik wil altijd dicht bij u zijn, genietend van uw aanwezigheid, Hosanna zingen, voor mijn koning die op de troon zit, ik vereerlijk en verhoog, jij bent het waard om aanbeden te worden. Want in hem zijn alle dingen geschapen, hij is voor alle dingen, en alle dingen bestaan in hem. Want in hem heeft de volheid van de hemelse Vader behaagd te wonen, en door hem alle dingen met zichzelf te verzoenen, vredemakende door het bloed van zijn kruis, Kolossenzen 1 vers 16 tot 20. Toen Jezus zijn eerste adem op aarde uitblies, werd de belofte van liefde van de hemelse Vader vervuld. Het Christuskind, aangekondigd door de engelen en de herders, was gekomen om te sterven. Het kind in de kribbe is een beeld van de onzichtbare hemelse Vader, de eerstgeborene van de hele schepping, Kolossenzen 1 vers 15. In hem hebben wij onze verlossing, de vergeving van de zonde, Kolossenzen 1 vers 14, laten wij hem prijzen en verheerlijken, Jezus de Heer, de beloofde koning en koningin van de gerechtigheid. Amen. De inspiratiebron voor vandaag is het kindje in de kribbe, de almachtige schepper van het heelal. Pujilah aku Tuhan, cobalah aku Tuhan, selidiki batinku dan hatiku, mataku tertuju padamu. Cinta padamu Tuhan, aku rindu hadirat-Mu Tuhan, aku ingin selalu dekat padamu, menikmati kehadiran-Mu. Rajaku yang duduk di tanah, aku muliakan dan ku agungkan, kau layak disembah. Aku cinta padamu Tuhan.